sterren springen. Het is al heel laat in de tovertuin. Woezel en Pip zouden al lang lekker moeten slapen, maar ze zijn nog wakker. Door het kleine raam turen ze langs het zachte maanlicht naar de fonkelende sterren. Wat een mooie sterren, hè, Woezel. Hoe zou het zijn daarboven? In ieder geval heel erg hoog. Als je daar toch eens naartoe kon springen. Dat moet wel heel mooi zijn. Wacht eens, ik kan heel goed springen, hè? Ik zou een lange aanloop nemen en dan via een stok super hard omhoog springen. Zo naar die ster daar. Sst, slapen jongens. Al jullie vriendjes slapen al en... Kom je ook, Pip? Maar ik durf niet, Woezel. Maar je kan niet lang op een ster blijven staan, Pip. Want sterren zweven in de lucht. Dus je moet snel springen. Sterren springen. Daar gaan ze ook zo mooi door glinsteren. Oké, okay. Ja, we springen! Jullie nu nog steeds? Ga slapen, jongens. Stil zijn en slapen. Weet je, Woezel? Al die sterren? Volgens mij zijn al die sterren allemaal vriendjes. Ja, fijn, hè? Net als wij, ja. Zo ver je kunt kijken, overal vriendjes. Oh, zag je dat? Een vallende ster. Mooi, hè? Met een gelukkige glimlach vallen Woezel en Pip in een heerlijke diepe slaap. Maar kijk eens, het is echt waar. Zo ver je kunt zien en zo ver je kunt kijken, overal sterretjes, overal vriendjes.